Hoofdstuk 7, deel 2, de rechtszaak. Een rechtszaak. Een rechtszaak in Nederland is eigenlijk een soort vergadering. Natuurlijk is die wel heel belangrijk, want daarin wordt besloten of een verdachte schuldig of onschuldig is. En als hij schuldig is, natuurlijk eventueel de straf die erbij hoort. Om zeker van te zijn dat iedereen aan het woord komt, is er een vaste indeling van een rechtszaak. Ook een rechtszaal heeft een vaste indeling. Een rechtszaal ziet er ongeveer zo uit, waarbij de advocaat van de verdachte, het officier van justitie en de rechter allemaal een vaste plek hebben. Ook hangt in elke rechtszaal in Nederland een portret van het staatshoofd. Stap 1 van de rechtszaak is de opening. Die wordt gedaan door de rechter. Hij controleert vertelt het volgende aan de verdachte. De persoonsgegevens van de verdachte worden gecontroleerd. Staat wel de juiste persoon terecht? Dat de verdachte moet opletten. En tenslotte wordt de verdachte er nog eens op gewezen dat hij niet verplicht is tot antwoorden, want je hebt immers het recht om te zwijgen. Stap 2 is de aanklacht, die ook wel de ten lastenlegging wordt genoemd. Deze wordt voorgelezen door de officier van justitie. Hierin staat waarvan de verdachte beschuldigd wordt, waar en wanneer hij dat strafbare feit dan heeft gepleegd. Stap 3 is het getuigenverhoor. De rechter, de officier van justitie en de advocaat mogen allemaal getuigen ondervragen. Mogelijke getuigen kunnen zijn ooggetuigen, forensische recherche en psychologen of psychiaters. Het is belangrijk dat getuigen niet mogen liegen. Er staat natuurlijk heel veel op het spel. En het belang voor de verdachte is heel groot. Om te zorgen dat getuigen de waarheid vertellen, is het besloten hier wat meer druk op te zetten. Dat doe je door een eed af te leggen. Wanneer een getuige deze eed breekt, plegen ze meineed. Hiervoor staat in Nederland een maximale gevangenisstraf van 6 jaar. Liegen loont dus niet. Stap 4 is het verhoor van de verdachte. De verdachte wordt ondervraagd. Een verdachte staat niet onder ede en mag dus liegen. De verdachte wordt ondervraagd. Als eerste door de rechter. Vervolgens door de officier van justitie. En als laatste door de advocaat van de verdachte. Stap 5. Het requisitoor. De officier van justitie houdt het requisitoor. Het requisitoor is een toespraak waarin de officier van justitie alle feiten op een rij zet, zijn mening daarover geeft en eventueel een straf eist. Stap 6 is het pleidooi. Het pleidooi wordt gehouden door de advocaat van de verdachte. Hij zal natuurlijk proberen aan te tonen dat de verdachte het niet heeft gedaan. Het bewijs niet klopte of dat hij op dat moment ontoerekeningsvatbaar was. Meestal vraagt een advocaat om vrijspraak of strafvermindering. Stap 7 is het laatste woord. Het laatste woord is altijd voor de hoofdrolspeler in een strafproces, namelijk de verdachte. Hij kan bijvoorbeeld zeggen dat hij onschuldig is of dat het hem spijt. En tenslotte volgt natuurlijk de uitspraak door de rechter. De rechter doet uiteindelijk uitspraak. Dit noem je ook wel een vonnis. Daarin beantwoordt hij als eerste de belangrijkste vraag: is de verdachte schuldig of onschuldig? Indien schuldig, geeft de rechter aan wat de straf is.